Alla P, alla Fassi, senza segi, ontwikkeling occasie. Alla P, alla Fassi, senza segi, ontwikkeling occasie. De voorbereidingen voor de 8e volks- en woningtelling, die op 13 augustus aanstaande begint, is in volle gang. We gaan een kijkje nemen. Alla P, alla Fassi, senza segi, ontwikkeling occasie. Allereerst zijn we op bezoek geweest bij het Train the Trainers programma. Hier worden mensen getraind om trainer te worden. Dat jullie nu moeten weten. De nummers voor de mogelijke antwoorden. Zij voor de mogelijke antwoorden zijn Polen. En daar heb je dan de 7 mogelijke antwoorden. Als eerste hebben wij de kenmerken van het bewoonde gebouw. Eén kant bedoelt dat zowel dat de woning en het bedrijf één gezamenlijke muur hebben. Dan wordt hier het is één gebouw. Omdat soms zie je ook met mensen die dat crash hebben. Ja? Ik heb het vaker, ben ik bij mensen thuis geweest en gezien, dat in hun woning de crash is. Met sommige crashes is dus de woning is apart, maar ze hebben een stukje aangebouwd, maar ze hebben één muur dus hetzelfde, dus gezamenlijk. Maar het gaat om het gebouw nu, het is een woning met een bedrijf. Oké, om het gebouw. Het woord aan mevrouw Heugel. Die zal het hebben over vruchtbaarheid. Ja, we hebben gisteren gesproken over het laatste dat we gisteren gedaan hebben is samenwoningsverband. En we gaan dus de persoonsmodule vandaag afronden met de begrippen vruchtbaarheid, over vrouwen en het aantal kinderen dat zij levend ter wereld hebben gebracht. De begrippen die gehanteerd worden bij vruchtbaarheid, levend geboren kind. Het begrip vindt u ook in uw wegwerk pagina 76. Het kind moet tekenen van leven gegeven hebben. Zo gauw het kind uit de baarmoeder, uit de moeder geboren is en een teken van leven gegeven heeft, zij het keel, bewegingen enzovoort. Het kind die geleefd heeft, bewogen, is er sprake van een leven geboren kind. En dan is er dus ook een opmerking, we weten dat er een periode is voordat je hebt een bespeling, dus wanneer dat kind geboren is en aangifte bij de burgerlijke stand. Geen vragen meer? Opmerkingen? Alla P, alla Fassi, senza segi, ontwikkeling occasie. Alla P, alla Fassi, senza segi, ontwikkeling occasie. Verder hebben we ook een bezoek gebracht aan de trainingen van de veldwerkers. Hier spraken we zowel met trainers als met trainees. Kijk en luistert u mee. En dan zie je kleine pakjes. Heeft u die gezien? Ja, er zijn een heleboel. Dat moet je gewoon voorstellen bij bepaalde vakken. De trainingen worden niet alleen maar op deze locatie gevolgd, dat is IMEO 3. Er worden ook op andere locaties trainingen verzorgd, bijvoorbeeld op IMEO 1, IMEO 2. Je hebt op ACI, Hoenderschool, SGL, Lelydorp. Er is in Nikeri, Coroni en Kommerwijnen. In Brokopondo zijn er ook trainingen. De mensen die hier trainingen volgen zijn door middel van een sollicitatieoproep hebben wij dan deze mensen geselecteerd. Zijn ze in de selectie gevallen en uit deze groep wordt er dan na de toets, want ze moeten een toets maken en dan vindt er weer een selectie plaats en dan gaan die mensen die dan geselecteerd zijn het veld in. Bij deze training wordt eigenlijk de inhoud van de vragenlijst meegegeven, zodat de mensen wanneer ze in het veld zijn precies weten hoe ze de vragen moeten stellen, welke vragen allemaal aan de orde komen, waarom bepaalde vragen gesteld worden en hoe ze te werk moeten gaan.
Al dit soort zaken ga je dan natuurlijk in een toets kunnen meenemen om te kijken of datgene wat je hebt doorgegeven, of het wel begrepen is. Ik vind het interessant. Kijk, je leert veel zaken bij. Je stond er niet bij stil hoe bepaalde zaken in zijn werk gaan. En ik vind het echt leuk om iets nieuws te leren. En hier heb ik het wel gedaan. En ja, makkelijke vragen. Je hebt vragen die alledaags zijn, die makkelijk gesteld zijn. Maar je hebt ook vragen die een beetje misschien vervelend overkomen. Bijvoorbeeld aangaande de huishoudens. Ik ben Lucinda Pinas Darshan. Van beroep ben ik leerkracht, docent geschiedenis op een middelbare school. Nou, ik verkeer onder de, ik zal het maar noemen, gezegende omstandigheden dat ik dus deze studenten mag trainen. Maar voordat ik dus deze training kon verzorgen, ben ik zelf ook getraind geworden. Ik dacht dat we met een groep van ongeveer 100 mensen getraind zijn geworden. En ik moet heel eerlijk zeggen dat ik me heel goed kon verplaatsen in de situatie waarin de studenten zich nu bevinden. Of de trainees zich op dit moment bevinden. Ik heb het volgen van de training zelf als heel leerrijk ervaren. De discussies die tijdens de lessen gevoerd werden. Om heel eerlijk te zijn, toen ik de vragenlijst pakte, was het eerste dat me opviel dat er dit keer veel meer vragen zijn. Of veel meer is een beetje overdreven, maar dat het toch wel een dikkere vragenlijst was dan de vorige. Dus dat was een van de dingen die mij het eerst opviel. En ik denk dat er een beetje meer diepgang in de vragen is. Echt veel, dat er soms veel persoonlijkere dingen gevraagd worden. En ja, bij het verzorgen van de training hier hadden zelf de trainees soms een beetje moeite met die vragen. Moet ik dat echt aan de mensen gaan vragen? Ik zeg ja, jammer genoeg heeft het ABS me aangetrokken om jullie te leren dieken. Als ik maar die woorden mag gebruiken. Maar we gaan dieken voor de staat. Zo heb ik dat naar ze toe verkocht. Maar ik denk dat ze dan wel de noodzaak ervan inzien. Omdat je natuurlijk ook uitlegt van kijk, het is niet dat het ABS wil weten hoeveel ijskasten iemand heeft of hoeveel televisies of noem maar op. Maar het gaat erom dat men onder andere wil weten de welvaart van de bevolking. Met betrekking tot de gezondheid. Want ook dat stuiten tegen de borstje. Gaat iemand toch niet vragen mevrouw heeft u kanker. Weet je, dus het zijn nogal gevoelige dingen. Ik zeg maar, door dit soort vragen kan men ook meten de gezondheidssituatie in Suriname. Dus elke vraag die gesteld wordt, heeft een doel. Toch? Dat voor verschillende dingen gebruikt kan worden. Voor research, voor planning, je noemt het maar op. Dus waar het om gaat is dat we steeds aan de trainees hebben doorgegeven waarvoor, met welk doel, wat men beoogt met de vragen. En ik denk dat bij het uitleggen of door het uitleggen het beter door hun gesnapt wordt. Vandaag is de 4e dag en we zijn met de productiestaten bezig. Tussendoor, tenminste het is mij gelukt om bij het behandelen van de vragenlijst ook gelijk te oefenen. We hebben ook casussen mee gehad. En als ik een deel van de leerstof had gemaakt, liet ik ze dan een deel van die casus maken om te kijken als ze dus die leerstof goed begrepen hadden. Het zal voorkomen dat u een gebouw tegenkomt dat woonverblijfdienst kan doen en waarvan u niet weet, pagina 7, of die bewoond is, omdat niemand reageert als u voor de poort of de deur staat. Wat moet u in dat geval doen? De teller zal na afronding van de telling in het telblok een beeld moeten geven van het totaal aantal gebouwen en dat vinden we hier. Productie staat bladzijde 2. Dat doe je wanneer je dus helemaal klaar bent met je productiestaat. Dan maken we een samenvatting van de productie. À la paix, à la facie, sense seguir, ontwikkeling okassie. À la paix, à la facie, sense seguir, ontwikkeling okassie. Ik ben Nathalie van Bossé en ik ben coördinator van die training op het IMEO 1. De training houdt eigenlijk in dat men nagaat hoeveel huishoudens eigenlijk voorkomen in Suriname. Hier op het IMEO hebben we 10 lokalen die coördineren.
Mijn taken zijn de presentie bijhouden, checken of alle trainers aanwezig zijn, de trainees, hoe laat ze komen, aanwezigheid plegen. Eventueel als er vragen zijn van de trainers, moet ik erop inspringen. De teller is verplicht eigenlijk te noteren wat de huishoudens eigenlijk, de persoon die ons respondeert, aangeeft en dat moeten zij noteren. En de training houdt eigenlijk in dat zij eigenlijk aanleren hoe ze naar de mensen toe moeten gaan. Dus de vragen stellen, eigenlijk zodat het zo heel goed mogelijk overkomt, omdat wij van het ABS de informatie nodig hebben. En als wij de mensen niet trainen, krijgen we dan verkeerde cijfers naar binnen. We hebben juist de juiste cijfers nodig. Aan het eind van deze training hebben we een toets. Die training duurt 5 dagen en 1 dag erbij, dat is voor de toets. Een toets is eigenlijk multiple choice, eventueel open vragen. Ik heb begrepen, er kan een case komen, zodat we willen weten wat eigenlijk de trainers hebben begrepen. En uit die toets kunnen we halen wie teller wordt, wie controleur wordt en wie supervisor wordt. We zijn bezig met herbezoekstaat, het invullen van de herbezoekstaat. Je komt de eerste dag bij huishouden 1 en niemand is thuis. Je gaat door, volgend gebouw, je komt hier aan, je interviewt iemand, je hebt begrepen er is een tweede huishouden in dat woonverblijf, maar de mensen zijn er niet, dus je schrijft hem ook op je productiestaat voor de dag. Ik ben Alida Nortan. Ik heb 2 weken terug een training gevolgd om de mensen die gaan werken in het veld tijdens de 8e volkstelling te trainen. Op dit moment zijn we al begonnen met het trainen van de veldwerkers. We leren ze hoe ze het veld in moeten gaan binnenkort, hoe ze de mensen gaan enquêteren, hoe ze de interviews afnemen en hoe ze ook de data op een juiste manier moeten invullen op het formulier. We bereiden ze erop voor wat de situaties kunnen zijn in het veld, hoe ze daarmee moeten omgaan, omdat er toch wel wat vragen bij zijn die de mensen ook wel een beetje minder op hun gemak kan laten voelen, maar we leren ze dat ze dus ook op de juiste manier daarmee omgaan, zodat de mensen, de samenleving, kan begrijpen wat de meerwaarde is van de 8e volkstelling en dat ze dus daardoor ook een bijdrage kunnen leveren, zodat we een geslaagde volkstelling kunnen hebben. Ik ben Descartes Piet en ik ben momenteel hier bij het IMEO om het census training te volgen in verband met de 8e census. En ik mag wel zeggen dat de census training naar mijn inzien goed is. Het is heel duidelijk. Gezien het feit dat ik de vorige census heb meegedaan, moet ik wel constateren dat met betrekking tot de vragenlijst, dat deze beter is opgesteld, overzichtelijker en je hebt minder schrijfwerk. Dus merendeels aankruisen en hier en daar wat dingen invullen. Maar in het algemeen, overal moet ik zeggen dat het een heel goede aanpak is. De training is heel goed in elkaar gezet. Dat was het voor vandaag, dames en heren. Tot de volgende keer. À la paix, à la facie, sense segi, ontwikkeling op kassie.